Nee, ik heb dit ding juist kregen uit Beek en Donk. En nou, dan moet je hem in elkaar zetten. Oh. Er bestaat dus verschillende steekjes. En nou, wie ik vroeger maar puzzel en ik al net zo goed. Dit is echt. En je komt van Gasterlo. Ik kom van Gasterlo. Dat is toch geen jachtervaring? Nee. Nee, zie, wij wennen op een hierdenboerderij, zo heette die. En er was maar één jager die mocht jagen. Wij mochten natuurlijk niet eens in de bosken komen van de loonvrouwen. Ja, die hebben we natuurlijk wel. Hutten bouwen en dat soort dingen meer. En dan hier is eigen makkelijke werken. Dus, zie, maar dit is een echt, hè? Alle keren als ik hier kom, dan knap ik op. Als je een keer een minder dij hebt of je bent wat zwierzettig en ik kom hier in het veld. Dan jou dat verromming. Het is te green. In 1999, naar aanleiding van de verfilming van De Foeken, wienen we nog op bezoek bij Rink van der Velde op een veenhoop. Naar de hemel richt. Voor de vergetenen, geen wordt van trist. Het vertrouwde geer, beleefde die snel kist. Viel door de tijd verin. En als het stil wordt, stiller nog. Jouw stomme doel. Het Petgat en de Ark binnen nou in beheer van het Frieske Geer. En dat alles is nou het decor van Pakeshietse. Een bewerking van het boek dat hij schreef in 1974. De tijd weer spiegel in een streel. Hast je het idee dat er een protte van Rink van der Velde in Pakeshietse zit? Ja. Ja, die obsessieve drang naar zijn eigen paard gaan willen, ja, dat zit. Ik denk dat dat ik in Rink van der Velde zie het. Sipke, hier ken we Skopje? Wat ken ik? Skopje. Skopje? Dan leer je hem langer niet meer. Nou, zo. Zo, dit zo. Hé? Dan begin je erachter. Nou, doe. Er zijn heel veel elementen in, van hoe er nou de natuur shot, hoe er Rink mocht zou ik graag jaaien, visje, een beetje die stroperachtige kant zitten we dan van zo en dan even wat uit de natuur plokje en dat lekker kleermaatje verfreunen. Dat vond ik heel aardig trouwens. Dat heb ik de meeste in de roulette. Oh, Gurbe, dat is het redden, jong. Jeetje. Dag. Goeiedag. Goeiedag. Hij wat in? Nou, ik heb er wat broodjes warm vlees indrukt. Dus, Niet druk. Andere kant. In Smellingeloon is het Rink van der Velde hier. De gelegenheid voor dit Ierpeloft-project. Een idee dat het publiek bot oorspreekt. Want in de vaarverkeer binnen er al zo'n 1000 kaarten verkocht. En als je dan nog een paar storen oer hebt, is er ik nog wel een flauwbiet in stijl. Gleur in de delen. Vrouw van der Velde zal eregast wezen op een première. Maar ze is er nou even speciaal voor u. En dat ken ik op 24. Hé, hoe goed ik dat doen, hè? Ik ben 25, toen heb ik Rink geïnterviewd. Nou, Steven went op een veen op en wij zitten hier dan, dus die kwam van Gouwensdel, maar dat werk dus een stropers, hebben we dat maar zeggen? Collega, ik vind het zijn mooiste boek, in ieder geval zijn mooiste boeken, maar ik vind dat in dat boek de thematiek van Rink het beste naar voren komt, het mooiste naar voren komt. Het is een heel mooi verhaal, mooi gegeven, mag iets voort. Die komt na 50 jaar weer om en zal de trieën van zijn lippen maar oppikken. De wereld is verloren, dus een confrontatie met de nieuwe wereld. Fieldman versus Sterdelingen, zeg maar. Maar ik confrontatie met zijn band. Goeiemiddag, allegere. Tja.
Goeie. Heid. Oh. Wij zijn bang van jou. En de confrontatie met de mensen, de regelzucht, zeg maar. De injeling in een massa. Die Smietlinen gaat naar wij. Die Smietlinen, die bloedtellen, ik zet aan nog een Smietlinen nu en oppakken. Jo, hij geen sisserskip op dit gebied. Oh nee? Oppakken, Zo. Dat is een vuurwapen. Hij je daar een vergunning voor? Hoe zou Rink het voelen, dat het hier nou uitvierd wordt? Met zijn ark? Nou, hier op bepalen dus net. Nee. Dat moest rustig blijven. Hij wil hier nooit meest kan houden. Hè? Hij denkt dat er dit hier al jongen hier weer het net best was, dacht ik. Nee, hè? En dus, de geest van Rink van der Velde struint je maar om raak om. Zietse cavalier. Goed 50 jaar had de fotwest. In het stuk, in het boek, zit een alleswetende verteller. Nou, wie dat in die bewerking van Steven Sterk net het geval, maar het weer gewoon Pakensteester. En daar hebben wij een krantenman van maken die ik naar Rinke maar jit. En dit zo'n mooi verhaal vindt dat er misschien wel een boek geschreven wordt. En dan in het verhaal bedaard, omdat er meer van die mensen weten wil. Ik zou heel graag weten willen, joh. Ja. Ik kan eerder vertellen. En Rinke, maar die had me wel goed jet wel. Het is mijn oorski van de Veenhoop, dus ik heb je wennen. Het traint waren 14 jaar lang, maar heel soort willen, heel soort vreugde. En ik vind dat je je leven warm aan moet. En deze allereerste try-out werd spelen speciaal voor de inwoners van de Veenhoop. Daar wil je mij eens dank voor zeggen. Dat ik die vreugde en het verdriet mij delen mocht. Dank u wel.